Het is feest vandaag. Ja, dat klopt. Onze vereniging bestaat 105 jaar. Dus heel leuk feestje georganiseerd. Leden van de gemeente Nunspeet uitgenodigd, wethouders, wat andere belangrijke mensen uit onze omgeving uitgenodigd. En we maken er een leuk feestje van. En hoe wordt het verder deze week gevierd? Nou, de hele week is er een tentoonstelling van oude imkermaterialen van 1914 tot en met nu. Dus ook de nieuwste materialen die gebruikt worden. Zondag ook, maandag, dinsdag, noem maar op. Elke dag, een hele week lang, kunnen mensen langskomen om te kijken naar de mooie materialen die we hebben staan. Wel even op de website kijken, want we zijn niet de hele dag open iedere keer. En wat voor materialen zijn dat zoal? Oude korven, oude kasten die gebruikt werden, echt oude materialen zoals kleine ouderwetse koninginnenkooitjes, van alles, te veel om op te noemen eigenlijk. En hoeveel bijen zijn hier nou? Ah, dat is een lastige vraag. Hoeveel bijen? Per bijenkast of in het geheel? In het geheel. Oh, dat is bijna niet te zeggen. Miljoenen. Ja, miljoenen bijen. Als je praat over soorten bijen in Nederland, dan heb je ongeveer 350 verschillende soorten bijen. Maar er is maar één soort en de honingbij. Zijn er ook wel eens ongelukjes gebeurd met die bijen, dat mensen geprikt worden hier? Of er ongelukjes gebeurd zijn hier met bijen, ik kan het me niet voorstellen dat er hier mensen geprikt zijn door bijen. Hooguit de imker zelf, die weet dat die geprikt wordt. Want de imkers die vertrouwd zijn volken, maar soms dan zijn er toch wel wat nijdige bijen bij. En die vinden het dan toch nodig om de imker te steken. Zijn er nog veel imkers? Op dit moment in de gemeente Nunspeet, een kleine schatting, ongeveer 100 imkers in de hele gemeente. En in heel Nederland? Bij de NBV, dat is onze overkoepelende organisatie, ongeveer 8000 imkers. Dan is er nog een andere organisatie, die heeft ongeveer 2500 imkers. Dan zullen er vast en zeker nog wat imkers zijn die dus nergens bij aangesloten zijn. Dus ik schat in heel Nederland ongeveer 12.000 imkers.